Ik ben de steen aan het scherpen, of zoals molenaars zeggen, billen. En dat houdt in dat we groeven op een steen aan het maken zijn. Die komen dan op elkaar, 2 stenen komen op elkaar. En dan vergroot je de snijkracht en dan kan je dus beter graan malen. We hebben hier nieuwe stenen, die maakt een nieuw groefpatroon op. En wat zij nou aan het leren is hoe je een bilhammer, hele speciale hammer, hoe je die beet houdt. Ja, probeer je elleboog wat stiller te houden, dan valt de hamer ook rechter. Ja. Zoiets? Ja. Dus de hamer bepaalde afstand beet houden, tommen op elkaar. En dan moet je ze uit de polsen slaan. Zodat de hamer, hier tillen de hamer op. En dat de hamer precies vlak deel komt. Is het moeilijk? Ja. Het slaan op zichzelf, als je het eenmaal door hebt, dan is het blijft gewoon slaan. Dus dat is niet heel moeilijk. Maar de hele techniek erachter is wel moeilijk. En je moet op een gegeven moment weten wat je weg moet slaan. En daar zit nog een hele theorie achter. De bedoeling is, die orenstien draait je roer heen. De graan komt iets het midden uit het midden van de stien en het komt naar eerst hier. En in dit gedeelte van de stien wordt het graan verdeeld en wordt het brutsen. Nou, en in dit gedeelte van de stien wordt het graan steeds fijner. En precies dit randje is het allerbelangrijkste. En dan wordt de korrel zo helemaal uitwruin. En het beelding van de stien, het juiste patroon van de groef waarin maakt, is het allerbelangrijkste. Dus het liep het heel makkelijk, maar dat is het net. Dat is het net. Ja, mooi tussen de lijntjes. Wat je nu doet, je slaat met de hamer scheef. Oh. Het is de bedoeling dat je wel evenwijdig aan de groef blijft. Ja. En waarom wil jij dit heel graag leren? Het is onderdeel van het vak, onderdeel van het ambacht. Net zoals dat ik enthousiast ben over het graan wat ik moet malen. Ja, dat moet wel gebeuren tussen goede stenen. Dus dan is dit ook heel erg belangrijk. En wil ik dit ook heel graag kennen en leren. Vier ook weer daarheen. Ja. En dan kun je weer een heel klein beetje terug. En dan heb je de goede vorm er ook al zo'n beetje in. Oh ja, inderdaad. Ja. Ik begrijp, je hebt er nogal wat voor over. Want wat heb je allemaal wel niet moeten doen vanochtend om hier te komen? Ik heb heel vroeg op moeten staan. Ik heb heel lang moeten reizen. Ik kom uit Wageningen. Ja, want hoe lang heb je moeten treinen en bussen? 3 uur. En straks weer 3 uur terug. Straks weer 3 uur terug. Zo kun je het goed zien. Ja hoor. Waarom werk je hier maar heel weinig licht? Nou, net dat het molensje in de scherpe daglicht net verdragen kan, maar we hebben een lampje. En aan de hand van het lampje krijg je striklicht op de stien. En dan kun je aan de hand van de schaduw zien hoe je wat je groef slaat. En daarom is het vertjusteren zodat je geen vals daglicht hebt. Dus zodra het raam van de molen vertjusteren binnen en je ergens tik van hamelen, vroeger wisten de meesten dat de molen naar de zin aan het scherpen meer.